a ninguém Jesus a certo momento. Maar toch verloochende hij Jezus op een bepaald moment. Toch olhou mira com Jesus não tem mais bem em nós a minha pai sim como vida viu. Toen hij zag dat Jezus er niet meer was, besloot hij om terug te gaan naar zijn oude leven. Também sou Pedro. Het is dezelfde Petrus. De como? Waarom? Conclusão para ele aqui. Eén conclusie heb ik gevonden. Pedro não há estima Jesus. Wanneer Jesus estava a verwacht de Pedro. Petrus hield niet van Jezus zoals Jezus dat verwacht had van hem. Ela estimei sim. Hij hield wel van hem. Pero não estimei maneira Jesus a verwacht. O Pedro não aquilo estimei. Hij hield niet van hem op de manier zodat Jezus dat van hem verwacht had. Sabe, a inteira palavra de Senhor do passar e amor. Heel het woord van God is gebaseerd op liefde. Amor de Deus para o gente. De liefde van God voor de mens. Amor de gente para o gente. De liefde van de mens naar de andere mens. Amor de gente para Deus. En de liefde van de mens naar God. Amor. Liefde. Amor. Liefde. A palavra diz em Juan 3:6 que somos Deus estima o mundo assim tanto. Het woord zegt in Johannes 3:16 dat God zoveel van de wereld hield. Sobre a estima o mundo assim tanto. Omdat hij zoveel van de wereld hield. Ele é o único e Had hij zijn enige zoon gegeven. tudo por na confiança de Ti. Voor ieder die in hem gelooft. O Pai perdido. Niet verloren zal gaan. Sobre a estima o mundo assim tanto. Omdat hij zo van de wereld hield. Em ter seu plano, em ter Deus seu plano da Bachariba, estimação para o povo, para o Heel mundo. Gods plan is gebaseerd op de liefde voor zijn volk. Agora me vai vir de Pedro, o bebê, nossa maneira Pedro. Maar als we vaak kijken naar het leven van Petrus, zien wij dat wij net als Petrus zijn. Nossa mira, nossa escuta, e milagre na Deus assim. We hebben gezien en we hebben geluisterd naar heel veel wonderen die God gedaan heeft. Nossa que mira remessar, We hebben gezien dat mensen genezen worden. nossa que mira Deus provê para ele. We hebben gezien dat God voorziet voor mensen. E nós fazemos isso, nossa estima Deus. En we kunnen zelfs zeggen dat we van God houden. O ele papia mal de Deus ou cristianismo nos passa rabia. Als iemand iets kwaad zegt over God of over het christendom, kunnen we zelfs boos worden. Wanneer Pedro sabe na quarta orelha, Net zoals Petrus een zwaard toen trok. nos passa rabia. Somos testemunho de Deus. Dus we zijn klaar om boos te worden dat we houden van God. Simão e Juliquan, você estima a mim? Simon, zoon van Johannes, hou je van mij? A palavra estimação. Het woord liefhebben. Agora, provavelmente nós conhecemos estimação. That's it. We kennen alleen maar liefhebben. Estimar of amor. De contexto que nós conhecemos. In die context kennen we het. Pero agora vou pagar na grego. Maar als we het bekijken in het Grieks, Eigenlijk tem quatro definições. Of tem quatro definições de palavra amor. heeft het woord liefde 4 definities. Agora nós vamos em Bíblia, nós vamos em 3 dias. Als wij kijken in de Bijbel, zien wij 3 definities. Quatro. É para mim da história. Esse é um amor para ter com afeto. Dat is wel liefde, maar het is meer genegenheid. Sim, afeto. Min afeto para o viver da relação com Deus. Afeto me gusta pinta. Dat je iets leuk vindt. O tem amor fileo. En je hebt liefde fileus. Você dá amor para um mano, para um amigo, para uma família. Dat is de liefde voor je broer of voor je zus, voor een vriend of familie. Amor para tu mãe e tuna. Het is een liefde die geeft en die je krijgt. O tem amor eros. Je hebt de liefde eros. É amor entre pareja. Dat is de liefde tussen een echtpaar. Homem e mulher. Tussen een man en een vrouw. É um amor sem lógica. Het is een liefde zonder logica. Amor de você louco. Het is een onlogische liefde. Dat is een louco baba. Oh, dat je dan zegt, ik ben gek op jou. Sim, tá. Wat een louco é verdade. É louco. Je bent inderdaad gek. Então nós temos amor ágape. En je hebt de agape-liefde. Sim, é amor incondicional. Dat is de onvoorwaardelijke liefde. É amor não está amarrado nada. De liefde die nergens aan verbonden is. Te estimar anyhow. Ik hou toch van jou. O boningami, o maltratami. Ook al mishandel je mij, negeer je mij.
te estimaba toch. Ik hou je toch, ik hou Quando toch van jou. cuidar de mim, te estimava toch. Als je mij vergeet, hou ik toch van jou. Que eu passa, te estimava toch. Wat er ook gebeurt, ik hou toch van jou. Simon não diz quando, tá na capa de mim. Simon, zoon van Johannes, agape je mij? Simon, me não tinha mistério para o erros mim. Tá quer escutar? Simon, ik heb het niet nodig dat je mij eerst. Simon, me não mistério para o storage mim. Simon, ik heb het niet nodig dat jij mij storget. Simon, me não tinha mistério para o filho mim. Ik heb het ook niet nodig dat jij mij vleest. Simon, me mistério para o agape mim. Ik heb het nodig dat jij mij agapeet. O Senhor Jesus chama seus discípulos. Toen Jezus zijn discipelen had geroepen, Ele chama como seguidor. riep hij ze als volgelingen. Segui-me, e lo me hace coso, pescador na minha. Volg mij en ik zal jullie vissers van mensen maken. Ele toca no Mateo, of Levi, como que me. Segui-me. Er kwam Matthäus of Levi tegen en hij zei, volg mij. Ele toca Juan, o Andrés, segui-me. Er kwam Johannes en Andreas tegen en zei, volg mij. Segui-me. Volg mij. Pero segundo, nada seguir, segundo a caminhada de Luna na Aira também, segundo anda junto com Jesus. Maar tijdens hun wandeling met Jezus gedurende de jaren, Jesus está verwachting na cambia de seguidor e vira servidor. verwachtte Jezus van hun dat ze zouden veranderen van een volgeling Servidor. in een dienaar. Verdadeiro discípulo. In een echte discipel. Ele que raça. In iemand die doet. Só que Jesus tem seguidor. Want Jezus had heel veel volgelingen. Então, Jesus discípulos na missão estavam na atrás de Jesus. Het waren niet alleen maar die 12 apostelen die achter hem aanliepen. Ele tinha seguidor. Hij had heel veel volgelingen. Ele não está assombrado e mira milagre na grande classe. Mensen die verwonderd waren van alle wonderen die hij deed. Ele não está agilado pedir algo para que dê para buscar. Mensen die verlangden dat hij iets zou doen zodat ze weer versteld konden staan. Não estava de seguir para de coisas não por mim, de coisas não grandes, coisas não grandes. Ze volgden hem alleen maar voor de dingen die zij konden zien. Pero não estava de servidor. Maar ze waren geen dienaars. Pero já sei Jesus está agilado de nós. Maar dat is juist wat Jezus van ons verlangt. Jesus chama para seguir-me. Als Jezus een roept tot volgelingen, Jesus que me, ei, vai lá que ele cara. bedoelt hij van, hé, ik heb deze persoon laten lopen. Agora seguir-me para também por lá que ele cara. En jij moet mij volgen zodat je ook iemand kunt laten lopen. Você compreende minha? Begrijp je me? Tem diferença de seguir e servir. Er is een verschil tussen volgen en dienen. Tenminste, gente a crer em separação, em duas definições. Mensen hebben deze scheiding gemaakt. Jesus ordenou aos discípulos seguir-me. Maar Jezus, toen hij zijn discipelen riep, zei hij, volg mij. Outra palavra, seguir-me, para me pôr guia e posso pôr algo. Met andere woorden, volg mij zodat ik jullie kan leiden en jullie iets kunnen doen. Por uma ele avisa Simão na Juan, bota agape me. En ik zei dat hij al tegen Petrus zei, agape je mij? Sim, pessoal, é amor incondicional. Want die onvoorwaardelijke liefde Tá, é só por conduzir-nos. is de enige manier. É só por conduzir-nos a estar em verdadeiro seguidor de Cristo. Is de enige manier die ons brengt om echte dienaren te zijn van Christus. Sim, só echte dienaren da servir Deus também. En echte dienaren dienen God. E não te diz que era assombrado. En ze zijn niet alleen maar verwonderd. Não te diz receber o que Deus tem para nós e da vai, e da move, e da abandonar Deus. En ze nemen het niet zomaar aan en verlaten God daarna. Ze para continuar, Pedro estima Deus, estima Jesus. Want let op, Petrus hield van Jezus. Pero o primeiro incidente aqui de Juan 21, Maar voor dit incident in Johannes 21, Pedro estava fileo Jesus. hield Petrus van Jezus met Phileas liefde. Amen. Ele estava fileo Jesus. Hij Phileas de Jezus. Então pensei, Jesus precisava algo bom claro para ele. En daarom moest Jezus iets duidelijks kenbaar maken voor hem. Simão pode Juan. Simon
Johannes. Você agape me? Agape je mij. Mas se você agape me, Want als je mij agape, ante ori pouco cuida mi carnena. dan pas kun je voor mijn schapen zorgen. Se você agape me, Als je mij agape, te ori pouco hasi o que amike papo hasi. dan pas kun je doen wat ik wil dat jij doet. Se você filho me, e não tá país no mundo igual. Als je mij fileert, gaat het niet. E não tá suficiente se no mundo igual. Het is niet genoeg. Vamos ter agape me. Je moet mij agape. Isso tem amados para os caros a mim. Dat is de roeping voor ons allemaal vanochtend. Estima Deus. Heeft God lief. Não tá filho de Deus. Betekent niet dat je God fileert. En mensen não te zeggen Deus está verwacht. Dat is niet wat God verwacht. Então, em dia, eu vou pedir